Er zullen weinig jonge mensen zijn die staan te trappelen om hun dienstplicht te gaan vervullen. Maar degene die u nu ziet, zwaait er zijnertijd ongetwijfeld af met de opmerking: mijn eerste oefening, man, daar zat muziek in. En hoe? U gaat het ervaren tijdens het optreden van, en dan van links naar rechts aan u voorgesteld, het fanfarekorps der Genie uit Vught, onder leiding van kapelmeester Wensink, het trompettenkorps der cavalerie uit Amersfoort met kapelmeester Liu On en het fanfarekorps der Limburgse jagers, gelegerd in Seedorf in West-Duitsland en voor de eerste maal hier in Breda, onder leiding van kapelmeester Van het Veer.
Onverbrekelijk verbonden met wat men noemt de goede oude tijd is charme en gratie, en dat willen we u niet onthouden. Op de muziek van een oud volkslied uit Dendermonde, met de overigens weinig charmante titel Het Ros Beijaard doet zijn ronde, danst voor u de balletgroep De Nieuwe Danserij.